Ja, deze week hebben we de hele week acute trainingen geoefend en lessen gegeven. En dat is omdat er soms tijdens een bevalling en ook in het kraambed moeders ernstig ziek kunnen raken of er dingen kunnen gebeuren tijdens de bevalling waarbij iedere seconde telt. En vaak zijn dat dingen die we allemaal geleerd hebben in boekjes. Maar om ervoor te zorgen dat alle verpleegkundigen en verloskundigen en gynaecologen precies weten wat ze moeten doen, is het goed om dat soort zeldzame situaties te trainen. En dat hebben we deze week gedaan. En al mijn collega-gynaecologen hebben daarbij lessen verzorgd. Niet alleen gewoon PowerPoint-presentaties gegeven, maar ook gewoon aan het bed met neppatiënten geoefend hoe het is om een ernstige bloeding te krijgen tijdens de bevalling of andere dingen die kunnen gebeuren. En dat is enorm goed gegaan. Er zijn heel veel mensen gekomen. We hebben meer dan 60 deelnemers gehad, dus het is echt fantastisch enthousiast ontvangen. Volgens mij hinga training ding outro, het nasta ja mana hopi bijscholing, maar toere enfermera nang eigenlijk toer hinde ko trabajando riba maternity, dus asta nos te inclui e partera nang. Lo qual na hasi den training nang tapaduna e hinde nang e possibilidad nang of e oportunidad nang atrove pa por train tour e caso nang kunnos ta hayanos akinana riba nos afde. E training na começou foi de aluna e lo qual nós hasi cultura tópico na que nós tinha treina ta para hisa e qualidade nos cuido que nós lota donando também na ture paciente na. Dus sei nos mester tur aia enfermeira na mester war de train para nós passar van hey nós tem hene na profissional e clapa ajuda den tur so de caso na kuta fuera de normal. Ante sei a so de gente esse man aqui.